Hele goede avond en welkom bij Avondgasten vanuit het Europees Parlement in Brussel. Vandaag met de tovercirkel uit Heerlen, die ziet u achter mij. En we gaan het vandaag hebben over voetbalcultuur onder andere. Over klimaat, want daarover wordt gesproken hier deze dagen. Over migratie, maar ook over verduurzaming. Want vanuit Brussel komen miljoenen richting de regio om juist die transitie uiteindelijk te betalen. En daarvoor praten we met Maarten van Gaans. Hij is gedeputeerde van de provincie Limburg met Europa in portefeuille. Tom Berendsen is er, Europarlementariër van het CDA. Hij gaat onder andere over regionale ontwikkeling. En Carla Joosten is er. Ze was jarenlang correspondent hier in Brussel. Nare jaren voor de Limburger. Nu een van de stemmen van Elsevier. Avondgasten Europa dus met basisschool De Tovercirkel. Ja, hier dus vanuit het Europees Parlement waar de tovercirkel is aangeschoven en waar ze eigenlijk al de hele dag een beetje kijken van, is Romelu Lukaku niet in de buurt? Of Hazard misschien? Of Kevin De Bruyne? Want dat kan, want die zijn gewoon thuis. Maar ze hebben het moeten doen met Tom Berendsen vandaag. Maar hij heeft wel iets kunnen vertellen over NAC, Breda, of niet? Nou ja, ik probeer altijd zo min mogelijk over NAC te praten, maar dat lukt mij dan toch op een manier ook weer niet. Ja. Nee. Maar met de kinderen was het wel een beetje een leuke dag? Ja, ze zijn op stap geweest hier door het gebouw met een aantal collega's ook. En ja, het is natuurlijk een heel groot gebouw waar veel te zien is en waar veel te doen is. Dus ik hoop dat ze het leuk gaan hebben. Meteen eens even checken bij Celea, want die is daar geweest, heeft vandaag van alles gezien. Heeft de microfoon naast zich liggen, want Celea, ik hoorde al van alles voorbij komen eigenlijk daar een beetje achter jou in die rij. Wat was nu het allerleukste vandaag? We hebben zo'n gesprek helemaal nagespeeld. Over het klimaat en zo hebben we gesproken. En een beetje zoals in de Europese Unie. Dan hebben jullie ruzie gekregen of zijn jullie eruit gekomen? We zijn daarna wel uitgekomen. Ja, maar ik hoorde daar achter jou, dat vonden de kantine eigenlijk het leukste. Ja, dat was ook leuk, hè? Prima. Goed, dadelijk hebben we het er verder over. Kun je inderdaad ook vragen wat je zou willen. Maar we gaan het eerst hebben over, ja, inderdaad toch dat WK. Je komt er niet overheen, want natuurlijk Nederland-Argentinië staat voor de deur. En als de kinderen opletten, dan horen ze hier in Europa dat eigenlijk de Frans-Duitse samenwerking heel belangrijk is. Die as toch een beetje de motor wel van die Europese Unie. Ja, daar telt eigenlijk Germany first, France second als het gaat over de economie. Maar als het dan gaat over voetbal, dan is het eigenlijk net andersom. Want Duitsland zit thuis en Frankrijk een van de favorieten. En de uitschakeling van Duitsland zag er zo uit op de Franse tv. Un vendredi matin très dur pour les Allemands, pour ceux qui sont fans de foot. Il y a le tabloïd allemand Bild qui en a parlé ce matin et encore qui n'a pas mis en avant l'équipe allemande, mais parle de millimeter-drama. C'est la fin d'une ère. Le Frankfurter Allgemeine parlait ce matin d'une sortie triste, une sortie mauvaise d'une nation du football, de la scène internationale. Beaucoup de déceptions ici aujourd'hui à Berlin. Er is wat dat betreft interessante literatuur over de invloed van voetbalsucces op de maatschappelijke verhoudingen. Wat er gebeurt in een land, Frankrijk 1998 bijvoorbeeld met de wereldtitel, is daarvan zo'n interessant verhaal. Maar goed, je vraagt je dan af van ja, wat zijn dan eigenlijk de implicaties voor de verhoudingen, de dynamiek van nu? Tom Berendsen weten, want die loopt hier rond als Nederlandse Europarlementariër. Word je erop aangesproken? Krijg je complimentjes? Gaat het duimpje omhoog? Of zie je de Duitse collega's op de telefoon de hele dag? Nou, nee. Ik heb in de grote plenaire zaal zitten wij op alfabet. En ik zit tussen twee Duitse collega's. Dus wij hebben het ook zeker tijdens het WK over het voetbal. Daar willen ze het de laatste keer iets minder over hebben. En ik moet zeggen, wij moeten volgende week helaas, zeg ik altijd, naar Straatsburg toe. Maar dan gaat de oranje stropdas toch ook wel weer mee in de koffer. Want we zitten nu wel in de fase van het toernooi, hopelijk, dat we volgende week nog steeds trots mogen zijn op het Nederlands elftal. Ja, de stropdas gaat ermee. Speelt je ook? Of de band? Schouderband? De band hebben we vorige keer gehad. Nou, wellicht gaat die ook nog wel mee. Ja. Oké, zullen we zien. Want Carla Joosten, u weet natuurlijk precies hoe die verhoudingen hier liggen. En Duitsland-Frankrijk, waar we het dan over hebben, gaat niet goed, hè? Nou, je moet het een beetje op de lange termijn bekijken. Ik herinner me nog heel goed hoe Merkel met Sarkozy omging. En nou, het ging niet altijd makkelijk, maar het kwam altijd goed. En volgens mij is dat... ik zie ook nog de foto van François Mitterrand met Helmut Kohl. Het hoogteverschil in Verdun. Het is gewoon historisch, van groot belang natuurlijk, dat
dat zij goede verhoudingen hebben. Maar we hebben nu een handelsoorlog in de wereld en daar verschuiven alle pilaren, zeg maar. Ja. En daar zijn we nog niet klaar mee. Nee, maar Duitsland kan natuurlijk wel staatssteun geven. Frankrijk eigenlijk niet, of tenminste het kan wel, maar die hebben al een gigantische staatsschuld. Maar Baerbock die zit dan in Indië, Scholz die gaat alleen naar China, Macron alleen naar Amerika. Ja, maar ja, ik zeg meteen erbij, de Duitsers hebben op hun begroting gelet. En de Fransen die trekken zich nooit iets van Europese spelregels aan. En nou zitten ze in de penarie, dus ik heb daar geen medelijden mee eigenlijk. Maarten van Gaans, wil u nog iets anders vragen? Ook een beetje als fan van Fortuna Sittard natuurlijk, met een goede vrouwenafdeling. De Amerikanen die werden uitgeschakeld door Nederland. Die verdienden 13 miljoen. Maar nu hebben ze in Amerika gezegd, we vinden gelijke beloning van mannen en vrouwen heel belangrijk. Dus we poolen eigenlijk dat geld, wat de vrouwen en de mannen verdienen. En nu delen de vrouwen van Amerika die delen mee in het geld wat de mannen nu verdienen. Die kregen 2 miljoen met de wereldtitel, de mannen nu 13 miljoen. Zou dat een goed idee zijn voor Nederland? Dat de Nederlandse vrouwen ook meedelen in het geld van de mannen? Ja, ik denk überhaupt dat het gewoon gelijk werk moet gelijk beloond worden. Dan maakt het niet uit of je man, vrouw of wat dan ook bent daartussenin. Het spel is hetzelfde en de beloning zou ook hetzelfde moeten zijn. Dus ik vind het wel een heel goed plan eigenlijk. Ja, ik zou dat ook graag in Nederland zien. Ja, meneer Berends, wat vindt u daarvan? Ja, zeker als het gaat om nationale elftallen vind ik dat wel een goed idee. Je ziet het ook in Nederland het vrouwenvoetbal echt van de grond komen. Ik heb zelf lang in het bestuur van een grote voetbalvereniging gezeten. Ja, het is ook voor verenigingen is het echt ontzettend mooi en waardevol dat meisjesvoetbal en dat vrouwenvoetbal echt een rol krijgt. Het hele gezin gaat nu naar de voetbal toe. Vrouwen zijn toch ook erg betrokken bij de vereniging, willen de handen uit de mouwen steken. En ja, voor veel jeugdspelers zijn de feestjes uiteindelijk ook wat leuker op het moment dat er van alles rondloopt, zeg maar. Dus nee, voor verenigingen is het ook hartstikke mooi. Dus ik sluit me daar wel bij. Ja, maar het Europees Parlement heeft natuurlijk ook een aantal initiatieven genomen, juist om die gelijke beloning weer heel nadrukkelijk op de agenda te krijgen. Ja. Zou dit dan eigenlijk ook zo'n iconisch voorbeeld kunnen zijn, wat meteen voor de beeldvorming heel belangrijk is? Ja, waarbij ik dan ook altijd weer vind, ja, moeten we dat nou in het Europees Parlement beslissen? Of zou zo'n sportbond gewoon zelf het lef moeten hebben om te laten zien, nee, wij vinden dat dat gelijk beloond moet worden en wij doen dat gewoon. Je moet niet alles in wetten proberen af te spreken. Ik zou het symbolisch gezien heel mooi vinden en terecht vinden als Nederland die beslissing zou nemen. Ja. Ja. Ligt hier op tafel, wie weet wat ermee gebeurt. We gaan naar de kinderen, want die hebben eigenlijk de afgelopen weken zich helemaal gestort op Europa. Is ook goed natuurlijk, want als je iets wil weten over bijvoorbeeld stikstof, over de boeren, over het klimaat, over de relatie met België en Duitsland, de buren of met de Oekraïne, kun je veel beter naar Brussel komen dan naar Den Haag als het gaat over een excursie. Dus zijn de kinderen van de Tovercirkel hier vandaag. Celea onder andere. En je hebt een vraag, want jullie mochten 2 vragen stellen vandaag. Wat is jouw vraag aan de mensen hier aan tafel? Wij hebben gehoord dat Ajax misschien in de Super League komt. En wij willen graag weten of dat ook echt zo is. Ja, want die Super League die is voorgesteld, eigenlijk afgeschoten. Maar nu is er een soort procedure bij het Europese Hof. En dan zou die er misschien toch kunnen komen. Is dat de vraag die je had? Ja. Ja, oké. Nou, leggen we hier op tafel. Tom Berends, u kent het Europese Hof. Kennen we ook nog natuurlijk van het Bosman-arrest. Ook een bom onder het voetbal. Zit dat er weer aan te komen? Weet ik niet. Kijk, ook dit vind ik een voorbeeld van, moeten we dit in wetten regelen? Of zouden voetbalclubs ook zelf moeten beseffen dat eigenlijk de sport niet gebaat is bij steeds maar weer grotere budgetten, steeds maar meer geld, steeds maar duurdere televisierechten? Voetbal is ook gewoon een sport waar je in je eigen land naar het hoogste niveau moet kunnen promoveren en dat iedereen meedoet. Dat de underdog ook kan winnen. Ja. En vanuit dat oogpunt vind ik zo'n Super League überhaupt geen goed idee. En ook daar hoop ik dat... Je weet wel natuurlijk altijd, die voetbalclubs, dat zijn lang niet meer de voetbalcultuur zoals Tom en ik vaak langs de kant staan. Het zijn gewoon grote gerenommeerde BV's en het gaat gewoon over miljardenbedragen die daaraan omgaan. Dus ik snap wel dat een club als Ajax dat heel graag zou willen. Maar als dat de werkelijkheid wordt, dan krijg je dus wel die kloof met andere voetbalclubs, BVO's. Ja, wordt dat gewoon ontzettend groot. En dat is voor de liefhebber zou dat geen goede ontwikkeling zijn, denk ik. Ja, en ik vind sowieso dat het grote geld in het voetbal veel te veel macht heeft gekregen. En dat je echt moet kijken hoe kunnen we dat in de toekomst wat meer gaan beperken. Ja. Een beetje voorbeeld nemen aan NAC, gewoon zelf als club. Ja, kijk, wij zitten met NAC natuurlijk heel dicht tegen de Super League aan op dit moment als trotse nummer 15 van de keukenkampioen-divisie. Nee, nou ja, goed, kijk, NAC is natuurlijk wel een club die Manchester City wilde NAC overnemen. Ja. En hebben uiteindelijk de supporters gezegd, ja, dat nooit. Dan steken we zelf de koppen bij elkaar. En ja, daar ben ik toch eigenlijk wel heel trots op. Niet alleen als Bredaner, als NAC-supporter, maar überhaupt voor het voetbal. Dat soort dingen dus ook nog mogelijk zijn. Ja. Oké, Celea, kun je daar iets mee?
Ja, oké. We krijgen een knikje, duimpje omhoog, dus dat is goed nieuws. We gaan naar de lezing van het jaar van de mijnen. Dansen op de mijnen heet het officieel. Wordt eigenlijk ieder jaar gehouden sinds het jubileumjaar. En dit jaar sprak Sandra Flippen en die zei eigenlijk, hoofdeconoom van de ABN AMRO... Eigenlijk moet Europa een voorbeeld nemen aan de mijnsluiting in Limburg, aan de transitie die daar heeft plaatsgevonden. Dat was ook eigenlijk een socio-technische transitie, zo noemden ze het zelf. Want dat is precies dezelfde omwenteling die we straks ook moeten gaan doormaken als het gaat over het afscheid van de fossiele energie. En, zei ze, Europa heeft daarin een hele belangrijke rol. Ja, cruciaal. Omdat namelijk, kijk, stel, ik ga ervan uit dat Nederland de transitie gaat maken tot 2050. Misschien treuzelen we nu wat, maar dan gaan we waarschijnlijk sneller door de bocht. Hoe minder we nu doen, hoe meer we straks doen. Dat zou de Nederlandse economie sterk kunnen verarmen als Europa niet hetzelfde zou doen. En dat heeft gevolgen voor de werkgelegenheid en voor het inkomen en voor de stabiliteit. Maar Europa doet hetzelfde. En onze eigen Frans Timmermans die zit daar op het paard en die trekt er enorm aan. En ik denk dus dat Nederland, net als Europa, die transitie gaat maken. En dat is voor Nederland heel voordelig. Want kijk, voor het Nederlands midden- en kleinbedrijf is de Europese markt extreem belangrijk. En we hebben dus geen concurrentienadeel, zeg maar, als Europa het ook doet. Ja, Sandra Flippen dus even terug op eigen bodem in Parkstad, waar ze dus inderdaad die lezing voor Dansen op de Mijnen uitsprak. En zo hoorden we het nieuws dat er dus inderdaad miljoenen komen voor die transitie vanuit Europa, voor de regio. Onder andere naar Limburg. Wat komt er, Maarten van Gaans? Hoe dat komt? Nou ja... Nee, wat komt er? Er komt vanuit dit mechanisme, zo wordt het genoemd, het rechtvaardig transitiemechanisme, komt er 58,5 miljoen euro naar Limburg. En dat is eigenlijk geld dat we kunnen inzetten, met name voor Gemmelot, voor alles wat daar gaat plaatsvinden, wat we daarmee willen gaan doen. Daar kunnen we 58,5 miljoen euro Europees geld tegen moeten zien. Daar zijn we ontzettend blij mee. Is niet vanzelf komen aanwaaien. We hard moeten lobbyen ook, hier in Brussel, maar ook in Den Haag. Dus ja, vanaf nu kunnen er mooie plannen worden ingediend. Ja. En hoe wordt het dan ingezet? Is dat echt puur en alleen voor die bedrijven of veel breder dan ook bijvoorbeeld voor opleidingen? Dat soort zaken. Het is meerdere pijlers heeft het programma. En we willen natuurlijk met Gemmelot eigenlijk inzetten op een innovatie, op een transitie voor grondstof en energie. Anderzijds op infrastructuur. Als bijvoorbeeld een machinebouwer hele dure apparaten wil neerzetten en heeft daar een aanschafsubsidie voor nodig, dan kan die een beroep daarop doen. Maar ook personeel bijvoorbeeld. Je ziet toch het personeel dat voorheen is opgeleid in de oude petrochemische industrie. Daar wordt nu meer van gevraagd, een ander soort vaardigheden. En met het Europees geld kunnen we die mensen ook omscholen. Dus het is meerdere facetten en het is echt wel gericht op die partijen die echt werkzaam zijn op of rond Gemmelot. Ja, het was een grotere pot, Tom Beers, kom ik even bij u, die voor de Nederlandse regio's eigenlijk werd bestemd. Hoe gaat zoiets in zijn werk, zo'n lobby? Nou, dat was echt nog hard werken, ook hier in het Europees Parlement, ook voor de Nederlandse regering. Omdat in eerste instantie was er wel een akkoord over, ja, er moet een pot geld komen. Hè, als we die Green Deal, die grote klimaatplannen in Europa, als we die willen uitvoeren. Ja, dan moet er ook een pakket liggen om mensen en regio's te helpen om ze door die transitie te krijgen. Maar het was absoluut geen uitgemaakte zaak dat Nederland daar aanspraak op zou mogen maken. Omdat veel landen om ons heen zeggen, ja, luister eens even, ons probleem is veel groter. Jullie zijn een rijk land, lossen jullie het zelf maar op. Maar ik denk dat we daar met de goede argumenten, namelijk dat wij echt ook in Nederland een aantal regio's, Limburg is er een van, kijk naar Groningen, kijk naar delen van Noord-Holland. We hebben echt regio's waar die klap keihard gaat zijn. En ook die verdienen Europese steun. En ik ben blij dat die gekomen is. Ja, het is niet zozeer dat wij ons echt zorgen maken over de klap die gaat komen. We zien vooral een andere toekomst. Dus in plaats van reactief, dat is natuurlijk wel, was oorspronkelijk het idee van de Europese Commissie voor landen als Polen, waar bijvoorbeeld heel veel mensen in de kolencentrales werken of in die industrie. Ja, daar gaan gewoon ontslagen vallen. Die moet je begeleiden. Wij zitten meer aan de preventieve kant. We willen aan de voorkant gewoon die nieuwe toekomst vormgeven. Dus dat heeft meerdere facetten. Maar het is ook in Nederland was het best lastig, want eigenlijk wil het kabinet alles naar Groningen sturen. En toen zeiden wij ook, wat Tom ook zegt, er zijn meerdere regio's waar die uitdagingen en die kansen gewoon ook voor het oprapen liggen. Dus vandaar dat we dus tot deze verdeling zijn gekomen. Ja, vraag u nog even, want dadelijk wil ik u ook nog even vragen over het vervoer. Hè? Dat is ook een belangrijke pijler. Maar als het dan gaat over geld die vanuit Europa komen, er wordt gestemd over solidariteitsfonds. Als het dan gaat over de overstromingen die we in Zuid-Nederland hebben gehad afgelopen jaar.
Hoe is het daarmee? Gaat dat er komen? Ja, goed. Dat voelt natuurlijk alsof het veel te lang duurt. Maar helaas gaan processen wat dat betreft soms ook een beetje traag in Europa. Volgende week keuren wij als Europees Parlement een pakket voor Limburg goed. Rond de 4 miljoen. Die compensatie voor de schade deels kan bijdragen. Kijk, tegelijkertijd is het daar ook zo, het is natuurlijk veel geld, maar nooit genoeg voor al het leed wat er in Limburg is. Ik ben er zelf op werkbezoek geweest met een delegatie van het Europees Parlement. Ja, als je de verhalen hoort in Valkenburg ook, dat kinderen als het regent niet naar bed durven. Hè, en oudere mensen voor het raam in tranen zitten als het regent. Ja, die angst zit er ook nog steeds goed in. Maar uiteindelijk gaat het erom hoe voorkomen we het in de toekomst. Want we kunnen die solidariteitsfondsen zo groot maken als we willen. Uiteindelijk is het beste als je het voorkomt in de toekomst. En daar maak ik me ook voor Limburg best nog wel wat zorgen. Omdat uiteindelijk het zo is dat we daar ook afhankelijk zijn van wat er in Duitsland gebeurt, wat er in België gebeurt. En ik merkte ook tijdens het bezoek rond dat thema aan Limburg en aan de andere landen, ja, dat ik vind dat de grensoverschrijdende samenwerking daar echt nog wel een stuk beter kan. Het zou best kunnen dat een euro die we aan klimaatadaptatiemaatregelen, een Nederlandse euro, als we die in Duitsland besteden, dat misschien wel beter besteed is dan dat we hem in Nederland besteden. Dus je moet een analyse over het hele gebied hebben. En waar nemen we de maatregelen? En hoe zorgen we ervoor dat dat allemaal met elkaar samenhangt? Waarbij ik dan eigenlijk ook wel vind dat je als Limburg en als Euregio Brussel niet nodig zou moeten hebben om zo'n samenwerking van de grond te krijgen. Ja, en ik vind dat daar echt nog wel wat moet gebeuren. U kent Limburg goed, u kent Europa goed. Ja, ik moet meteen denken aan het feit dat de Euregio, dat was al toen ik net journalist was, ook heel erg actueel was. Maar eigenlijk toch ook weer niet zo actueel. Niemand bekommerde zich erover. Grensoverschrijdende samenwerking. Er werden mooie woorden over gesproken. Maar er moet een grote ramp voor gebeuren. Willen mensen eigenlijk bedenken van ja, dat is dus echt nodig. Want inderdaad, als het in Duitsland naar beneden stort, dan kan je in Limburg aanpassen wat je wil. Maar volgens mij werkt het dan niet. Dus het is nu gewoon echt noodzakelijk. Ja. En het kan ook tegenstrijdig zijn. Hè? Op het moment dat in Duitsland ze zeggen, ja, we willen dat water hier zo snel mogelijk weg hebben, om het hier niet te laten overstromen. Ja, dan komt die bak water, die wordt alleen maar groter op het moment dat ze bij Maastricht komen. Hè? Dus je moet dat echt met elkaar overleggen. Ik weet dat in Limburg nu wel gekeken wordt naar een beter grensoverschrijdend alarmsysteem. Hè? Dus op het moment dat er ergens hoogwater is, dat de waterstanden veranderen, dat er buien vallen, dat men eerder elkaar op de hoogte kan brengen. En ook wel, er liggen volgens mij ook wel plannen, maar daar weet Maarten waarschijnlijk meer van, om dat in de toekomst beter te doen. Maar daar moet echt nog een hoop gebeuren. En je moet daar echt grensoverschrijdend samenwerken. Ja. Genoteerd, dat is ook duidelijk. Neem Maarten van Gaans mee naar gedeputeerde staten en de provincie voor komende maanden. Maar ik ga je ook nog even vragen over de Maaslijn. Want ook dat natuurlijk is de treinverbinding tussen Roermond en Nijmegen. Daar ligt ook nog een uitdaging. Ja, de goede kijkers die weten dat het al jaren dat die uitdaging er al ligt. We waren heel dichtbij dat de Maaslijn gerealiseerd zou gaan worden en eind 2024 zou gaan rijden. Alle seinen stonden eindelijk op groen en toen brak de oorlog in Oekraïne uit. Toen zagen we verstoorde grondstofketens, leverancieproblemen, prijsstijgingen. Toen heeft ProRail de aanbesteding stop moeten zetten. En nu lopen we weer een aantal jaren vertraging op. Dat is ontzettend slecht nieuws. Gaat ook weer geld kosten, vertraging kost geld. En daar is nu toch wel een positieve ontwikkeling in het dossier. En dat is de Europese TEN-T, Trans-European Network for Transport. Oftewel het Trans-Europese vervoersnetwerk. En daar is de Maaslijn, net als de Lelylijn, die is ook ingetekend op een kaartje. En als je op dat kaartje staat, dan kun je makkelijker toeschrijven en aanspraak maken op Europese subsidie. En dat gaat over echt substantiële bedragen, 30% van de bouwkosten bijvoorbeeld. Nou, op een project van een paar 100 miljoen kun je snel uitrekenen dat positief zou kunnen zijn. En nu zit het aan de heer Berendsen en zijn collega's om ook snel tot besluitvorming over te gaan en zorgen dat die kaart niet nog meer uitgebreid wordt met nieuwe lijnen, maar gewoon de commissie en de raad, die zijn er al uit. En nu moet het parlement nog een klap erop geven. Dus wij doen echt een beroep aan het parlement. Ga alsjeblieft niet vertragen. Stel die kaart vast en dan kunnen wij misschien ook versneld gaan bouwen. Ja, dat is natuurlijk absoluut onze ambitie.
Waar ik heel blij mee ben, is dat het nu op de kaart staat die de commissie heeft voorgesteld. De Raad is daarmee akkoord. Het wordt hier pas echt lastig op het moment dat het er nog niet op staat. En ik zeg hier aan tafel, ik wil graag de Maaslijn op die kaart hebben. Want daar kan ik hele goede argumenten voor hebben. Maar ik heb nog 704 andere collega's die ook nog wel een project in hun regio of in hun land weten die ze er ook graag aan toegevoegd willen hebben. Ja. Dat wordt hier een beetje de discussie. Dat gaan we echt proberen zoveel mogelijk te beperken. En wat dat betreft is er al een mooie stap gezet. Maar is er ook concurrentie tussen de Lelylijn en de Maaslijn? Want mij viel het op, vanuit Den Haag bekeken, dat alle aandacht naar de notering van de Lelylijn ging op in dat Europese plan. Nou, het is niet dat de Maaslijn is veel concreter, is al veel dichterbij. Okay. Dus die gaat er ook veel eerder komen. Ik ben een optimistisch mens. En die Lelylijn is inderdaad wel ook een lange termijn ambitie. Maar die Maaslijn, de plannen zijn klaar. We hebben als provincie een inpassingsplan klaar. Het gaat, dat staan alles zijn op groen bij ons. Dus het gaat iets sneller. Ja. En vanaf nu staat het ook op de kaart. Daar hebben we ook gehoord van de Maaslijn. Waar ik wel nog benieuwd naar ben, ga ik u vragen. Want morgen komt er een brief van Rob Jetten naar het kabinet. Onder andere over de kerncentrales in Borsselen. U heeft eerder wel eens gezegd van goed, en de staat heeft het er ook over uitgesproken. Limburg wil ook kijken, onderzoeken of eventueel zo'n kleine modulaire reactor, of dat een optie is voor de provincie. Ja. Is dat nog altijd zo? Ja, nog steeds. Wij zien in Limburg dat we in tijden dat er netcongestie is, de spanning op het elektriciteitsnet. Wij zien dat we zitten zoveel mogelijk in op windenergie, op zonne-energie, maar soms waait het ook wel eens dag niet en soms schijnt de zon niet. En we hebben toch veel energiebehoefte en die neemt de komende jaren alleen maar toe. Dus wij zullen moeten gaan inzetten op een nieuwe passende energiemix. En daar moet ook kernenergie zeker niet uitsluiten. En ik denk ook dat het ook wel kansen gaat bieden. Juist ook bij industriële clusters. Dat zijn geen grote kerncentrales zoals we in Borsselen hebben. Want daar gaat de minister binnenkort een en ander van vinden. We kijken echt naar hele kleine reactoren. Heel klein is nog altijd wel groot, maar het is niet het beeld wat men vaak heeft van kerncentrales. En dat kun je direct toepassen voor de industrie. Misschien om waterstof op te wekken. Nou, daar zijn er genoeg kansen. We zijn nu onderzoeken hoe kansrijk is dat in Limburg. Nou, dat vergt nog wat nader onderzoek. Ja. Carl-Joos, ik zag in uw Elsevier. Ik weet niet of u diezelfde opinie heeft, maar dat ze een heel goed idee vonden. Ja, wij pleiten al zo lang voor kernenergie. En helaas, de politiek komt dan altijd pas in de benen als de problemen groot zijn. Want die overbelasting van het net heb je op veel plaatsen in Nederland. Tegelijkertijd willen we allemaal de auto's aan het net hangen, et cetera. Dus ja, dat moet gewoon. Ja. Ja, die kleine modulaire centrales, ik ben daar zeer groot voorstander van. Wat vooral werkt is als we dat op Europees niveau met z'n allen ontwikkelen. Als je met meerdere landen zegt wij willen die dingen hebben en laten we onze krachten samen achterzetten. Ik heb daarvoor gepleit voor Europese samenwerking op dat gebied. Die is er nu gekomen. En ik denk ook dat het heel goed is dat regio's, dus ook in Limburg, daar gewoon bij aansluit aan die Europese tafel waar nu gesproken wordt over hoe kunnen we ze bouwen, welke technologie is er nodig, waar zijn plekken waar we het kunnen gaan testen. Omdat het heel simpel is, we hebben het kernenergie gewoon keihard nodig. En we hebben hele hoge ambities op het gebied van de energietransitie, op het gebied van schone energie. Ja, het laatste wat je moet doen is één voor één alle opties om die ambities te halen van tafel vegen. En kernenergie gaat gewoon een belangrijk onderdeel zijn van onze energiemix. Ja. Overigens wil ik wel, ik hoor het woord testen, we gaan niet testen met kernenergie in Limburg. Ja. Als we kerncentrale willen of kernreactor, dan moet dat wel bewezen technologie zijn. En dat wordt wel nog lastig hoor, want ik denk dat hier in Brussel ook, of in Europa, ik kijk heel vaak, ik ben zelf ook een overtuigd Europeaan, kijken we naar de Europese maakindustrie kunt versterken. Je ziet wel dat we geopolitiek, dat ze in Azië en in Amerika, de Verenigde Staten, wel veel verder zijn met het ontwikkelen van deze technologie. De Fransen willen ook heel graag, maar die lopen echt achter. Ja, er speelt ook van alles in Frankrijk met kerncentrales op dit moment. Dus wat dat betreft, moet echt wel een tandje bijgeschakeld worden. Ja, waarbij we wel op het gebied van ideeën en innovatie best wel voorop lopen in Europa. Ja. Het Verenigd Koninkrijk is met Rolls-Royce ook bezig met kleine modulaire Als geen Verenigd Koninkrijk, dat is geen Europa meer. Nee, maar wel, het Verenigd Koninkrijk is ook na de Brexit ligt er nog steeds op dezelfde plek waar het ligt. Namelijk vlak bij ons en is denk ik een belangrijke partner. Maar precies wat jij zegt, kijk, jullie willen straks ook, hoe ga je zo'n technologie inpassen in je wet en regelgeving lokaal, regionaal? En kijk, ook die kennis is volgens mij nodig aan tafel. En volgens mij is daarom ook heel belangrijk dat ook overheden aansluiten bij die tafel. Ja, hoe gaan we dit zo snel mogelijk in Europa van de grond krijgen? En misschien ook wel in Limburg.
Ja. Als het gaat over ambitie, als het gaat over uitdagingen, dan wordt er deze dagen hier in Brussel ook gesproken over migratie. Want dan moet het verder met die arbeidsmigranten, met asiel, staat heel hoog op de agenda. Er werd trouwens ook over gesproken op de burgertop in Maastricht in februari van dit jaar. Migratie was daar een van de gespreksonderwerpen en de aanbevelingen die gingen naar het parlement. Spannend natuurlijk om te kijken wat er nu mee gebeurt. Wat we wel weten is dat Zuiderland bijvoorbeeld heel moeilijk aan personeel komt, zeggen ze zelf. En daarom zijn ze gaan zoeken in Azië, onder andere in de Filipijnen. En gaat deze meneer uit Indonesië op werkbezoek 's ochtends. Ja. Heb je lekker geslapen? Heerlijk. Ik heb een droom volgens mijn studie of voor werk in Nederland. Zo waarom kies ik Nederland? En ik vind dat Nederland is een goede land. En ik vind dat het systeem over de verzorging in Nederland is heel goed, ja. Het personeelstekort is momenteel enorm. In Nederland komen we zo'n 30.000 hulpverleners tekort. En het zal in de komende jaren alleen maar meer worden. En als je geen personeel hier kunt vinden, dan maar ergens anders. Binnen Europa vinden we ook geen personeel. Want ik bedoel, Europese landen hebben zelf ook het personeel, zorgpersoneel hard nodig. Dus in Azië is er gewoon een overschot aan zorgpersoneel. 25% bijvoorbeeld van alle verpleegkundigen in Indonesië is werkeloos. Dus die vinden het ook heel prima als ze voor een x-aantal jaren in Europa kunnen en mogen werken. Ja, dus inderdaad mooie taferelen en een hele tevreden klant. Elsevier heeft een heel kerstnummer straks over migratie onder andere. Carla Joosten, is het nodig, die verpleegkundigen uit Azië halen? Het gebeurde in het verleden ook al, kan ik me herinneren, als er personeelstekorten waren. Maar ja, het zal nodig zijn, want anders gaat zo'n ziekenhuis dat allemaal niet optuigen. Maar ja, ik mis gewoon de discussie over migratie in de politiek. Het komt een beetje over ons heen en het wordt niet gereguleerd. Het politieke debat is er niet. Ik heb minister Karine van Gennep geïnterviewd voor het kerstnummer van Elsevier. En zij zegt, ja, het is een gevoelig onderwerp. En ja, maar ik heb nu een staatscommissie erop gezet. Ik zeg, ja, maar daar heeft de Tweede Kamer in 2018 al om gevraagd. Dus het valt mij op dat er een beetje omheen wordt gedanst. En dan moet zo'n ziekenhuis, de particuliere instanties die in de problemen komen, die moeten dan paniekvoetbal toch al. Maar de Europese spelen. Commissie die danst er helemaal niet omheen. Die zeggen gewoon van luister, uit Noord-Afrika, Tunesië, Marokko, moeten gewoon mensen hier kunnen komen werken. Bent u het daarmee eens? Nou, ik denk niet dat we fouten uit het verleden moeten herhalen. Ik denk dat er nog genoeg mensen zijn, bijvoorbeeld ook in Nederland, die zouden kunnen werken. Ik vind het zelf echt helemaal raar dat er zoveel vrouwen in deeltijd werken. Regel dat werk nou zo en regel die opvang goed, zodat mensen leven en werken of privéleven en arbeid kunnen combineren. Dat is ook nog steeds zo'n issue dat maar voortsluipt. En ja, de politiek is bang om de handen te branden aan iets waarvan ze denken van ja, dat is dan speel je extreem rechts in de handen. Nee, ga er nou gewoon openlijk over praten. Dan weten we waar we het over hebben. En dan kan er misschien een oplossing uitrollen. En misschien kom je uiteindelijk wel in Afrika uit. Dat weet ik ook niet precies. Maar het lijkt mij nu te vroeg om dat te doen. Want mensen die hier komen wonen moeten natuurlijk ook hier integreren. En we weten uit de ervaring dat dat best energie kost. En dat daar jaren overheen gaan. En daar moet je niet blind voor zijn. Maar dat hoeft dus niet, want de werkgevers willen dit. Hè? De voorvrouw van de werkgeversorganisatie zegt, wij hebben juist die buitenlandse kenniswerkers nodig. En volgens mij, inderdaad, helemaal eens, je moet nooit je moet leren uit het verleden. Maar de beste manier om te integreren is gewoon op dag 1 aan de slag te gaan. De Nederlandse taal leren door mee te participeren in het bedrijf, in het verenigingsleven bijvoorbeeld. Ja. Dan integreer je succesvol. Maar we zien ook in Limburg, er is een hele hoge participatiegraad. En alsnog krijgen we de vacatures niet ingevuld. En dan willen wij die ambities die we hebben, bijvoorbeeld met zo'n Einstein-telescoop, andere grote ambities, dat kunnen
tot een succes kunnen maken, dan hebben we juist die buitenlandse kenniswerkers nodig. Ja, maar dat heeft ook te maken met opleidingen natuurlijk. En de participatie mag dan wel hoog zijn, dat is in Nederland heel hoog. Maar het aantal uren dat mensen werken is gemiddeld vrij laag, Europees gezien. Ja, dus klopt, ja. daar zou je iets aan moeten doen. Mensen moeten ook een bijdrage willen leveren. Natuurlijk, heel veel mensen hebben het al moeilijk met de combinatie. Maar ja, het zal toch moeten in de toekomst. Tom Berendsen, ik hoorde uw partij erover. Jeroen Leenaars, uw collega, die sprak zich erover uit. Hoekstra ook natuurlijk in het kabinet. Maar het blijft een beetje hangen, of niet? Nou ja, kijk, het probleem is veel groter dan volgens mij op dit moment aan tafel benoemd wordt. We hebben de aantallen migranten die we nu zien, hebben we sinds 2016 niet gezien. En dat gaat daar zelfs nog overheen. En op dit moment is het zo dat de buitengrenzen van Europa gewoon niet stevig genoeg zijn. Dat de controle daar niet voldoende is. Dat we ook weten, dat we ook makkelijk kunnen bepalen wie hebben er wel een kans in Europa. En wie hebben er geen recht op immigratie, op werk hier, et cetera. Wat zijn de vluchtelingen? En wat zijn allerlei mensen uit veilige landen die op dit moment gebruik maken van de mogelijkheid om naar ons toe te komen? Terwijl we weten dat we dat op dit moment gewoon niet aankunnen. In Nederland kunnen we het op dit moment gewoon qua woning. Maar je hebt nu natuurlijk de situatie dat heel veel migranten die in potentie eigenlijk willen werken, die komen als asielzoekers. Maar als ze dan komen als asielzoekers, mogen ze weer niet werken. Ja. Dus daarom zegt de commissie, laten we dat nu gewoon goed regelen. Dan komen die mensen gewoon netjes als werkmigranten. Dan zetten we ze in. Ja. Is dat een idee? Ja, maar niet in de mate... Ik sta niet per se te springen om de uitspraken die de Europese Commissie daarover doet. Ik denk ook echt dat wij zelf als Nederland, maar ook als regio, als Limburg, ook moet nadenken over wat is dan die bedrijvigheid van de toekomst en wat hebben we daarvoor nodig. Ook bedrijven zullen goed moeten nadenken over het bedrijfsmodel wat ze hebben. En ja, als dat gebaseerd is op heel veel arbeidsmigranten, dan moet je misschien gaan nadenken over of dat wel een toekomst heeft. Ook consumenten, vind ik. We willen allemaal vandaag iets bestellen en morgen in huis hebben. Dat betekent dat we grote distributiecentra nodig waar heel veel arbeidsmigranten werken. En dat zijn niet de kenniswerkers van Maarten, dat zijn lager opgeleide mensen. Weet je, die vraag moeten we ons met z'n allen stellen. En daar moeten we het over hebben. Daar ben ik het helemaal eens met Carla. En daar moeten we ook besluiten over nemen. En dat betekent dat je veel meer grip gaat krijgen op die migratie. En dat is gewoon keihard nodig in Nederland en in heel Europa. En het is precies wat u zegt. Ja, mijn collega Jeroen Leenaars is hier namens de hele grote EVP-fractie... is precies op dit dossier verantwoordelijk. En voert daar een hele pittige discussie. Om dat Europese asielbeleid echt van de grond te krijgen. Ja. U noemde al Emiel Roemer, die dus die problematiek van arbeidsmigranten helemaal in kaart heeft gebracht. Het is toch niet te geloven dat dat na 3 jaar nog steeds in de la ligt. Hè? Dus, maar goed, en inderdaad, de verschillende soorten migranten die we hebben, wat moet daarmee gebeuren? Gewoon keihard op inzetten. Emiel Roemer is tegenwoordig onze gouverneur. En als het gaat over bijvoorbeeld die distributiecentra, die loodsen, ja, daarvan zeggen we ook van, je moet bij elk vraagstuk moet je inderdaad ook kijken wat komt ernaast uit voort. Dus die geest waarmee meneer Roemer dat rapport heeft geschreven, ja, die waart elke dag nog rond het gouvernement nu ook. En daar worden goede afspraken over gemaakt. Ja. Nee, maar ook als je als gemeente een vergunning afgeeft, dan moet je ook natuurlijk bedenken van oké, daar komen mensen te werken uit het buitenland. Waar moeten die wonen? Precies. Dat schuiven ze allemaal op de maatschappij af. De glastuin bouwen in het Westland, heel veel arbeidsmigranten. De stad Den Haag moet die mensen huisvesten. Dat is helemaal niet te doen. Die liggen op matrasjes met 10, 15 mensen in huis. Ik ga naar Ivona. Ivona, ben je er nog bij? Ja, gelukkig. Heel goed. Nou, ik ga je even kijken, want ja, je bent natuurlijk ook een van degenen die zich op Europa heeft gestort afgelopen week. Ja, jullie konden dan ook vragen bedenken die je hier wilde neerleggen. Je had ook een hele goede vraag, een hele originele vraag. Wat is het? Wij hebben gehoord dat je in Nieuw-Zeeland mag stemmen vanaf 16 jaar. Zou dat ook in Europa kunnen zijn? Ja, in Nieuw-Zeeland inderdaad kun je stemmen vanaf 16 jaar. Tom Berendsen, u gaat er onder andere over. Is dat een goed idee voor Europa? Als de volgende verkiezingen komen? Kijk, de vraag is, kan het voor de volgende Europese verkiezingen... kan het als de lidstaat zelf besluit dat ze het willen? Nou ja, eerst even van praktische problemen, praten we dadelijk over. Maar zou het een goed idee zijn? Nee, ik vind dat geen goed idee. Omdat... kijk, als het 16 is, waarom dan niet 14, waarom dan niet 12? Dus je moet gaan kijken, wat is nou de leeftijd waarop we met z'n allen zeggen... daar horen verantwoordelijkheden bij, dan ben je volwassen. In Nederland is dat 18. En laten we alsjeblieft gewoon 18 aanhouden. En al die mensen... Het is ook geen 21.
Nee, dat is wettelijk in Nederland zo dat bij 18 er allerlei dingen komen van het in een auto mogen rijden tot stemmen. Het enige wat ik ze allemaal wel zou willen aanraden is om thuis aan de keukentafel, tot ze 18 zijn, wel heel duidelijk laten horen wat ze willen en waarom ze dat willen. Toch. Want de stem van de volgende generatie is natuurlijk wel heel belangrijk. Ja, want dat is natuurlijk wel een punt. Hè, heel vaak natuurlijk in veel vergaderingen bijvoorbeeld bij bedrijven staat er 1 lege stoel. Dat is dan eigenlijk de stoel voor de volgende generatie. Met de gedachte van dan kunnen we daar ook aan denken op het moment dat we beslissingen nemen. Je zou ook kunnen zeggen, Maarten van Gaans, laten we die nieuwe generatie, die jonge generatie, actief betrekken bij het proces. Absoluut. Daarom ben ik ook, hier deel ik niet de opvatting van Tom Berendsen van het CDA. Kijk, ik vind gewoon mensen van 16 zijn niet dom. Die kunnen heel goed nadenken over wat voor hun toekomst belangrijk is. En ik vind dat jongeren het recht hebben om hun eigen toekomst vorm te geven. Dus ik vind juist dat je die leeftijdsgrens echt naar beneden moet trekken. En het begint ook bij dat je veel meer aandacht moet geven aan democratische bewustwording, aan burgerschap, in het basisonderwijs, in het voortgezet onderwijs. En dan ben ik overtuigd dat jongeren ook die verstandige stem kunnen laten horen. We kijken even maart 2023. Verkiezingen Provinciale Staten. Is dat een goed idee? Dat we moeten alle partijen voor zichzelf bepalen. Om dan al een proefje te doen. Nou, sta ik voor open. Ja, heel goed. Ik vind eigenlijk dat de kinderen zelf heel erg hun best zouden moeten doen om dit op de agenda te krijgen, op de politieke agenda. Net zoals het ooit met vrouwenkiesrecht is gebeurd. Want we weten allemaal, vrouwen mochten veel later gaan stemmen dan mannen. Wat natuurlijk een onrecht was van hier tot ginder. Maar goed, dus als kinderen dat willen, dan zullen politieke partijen zich daar echt over moeten uitspreken. En dan zullen we zien wat... Yvonne, zullen we eens kijken hoe we dat kunnen doen? Misschien met een kinderburgemeester, dat we dat gewoon op de agenda proberen te krijgen in Limburgse gemeenten. Ga jij voorop dan? Ja. Oké, gaan we dadelijk afspreken hoe we dat gaan doen met de juffrouw die naast je zit. Heel goed. Heel fijn dat jullie er waren trouwens. En ook natuurlijk alle kinderen aan deze kant. Heel veel succes dadelijk op de terugreis. Ik ga u bedanken voor het kijken en voor de aandacht. We zijn er volgende maand weer met, in januari met een aflevering natuurlijk hier vanuit het Europese Parlement in Brussel. En dan betrekken we, als het even kan, natuurlijk ook de nieuwe generatie bij. Hele fijne avond wens ik u. Dag. Welkom.